Onlangs was de beroemde Amerikaanse singer-songwriter Rufus Wainwright in het land. Hello, this is Rufus Wainwright. Hij gaf een uniek optreden tijdens de Nacht van de Poëzie in Tivoli-Vredenburg in Utrecht. Rufus laat zich niet makkelijk interviewen, maar gelukkig voor het Klankcafé maakte hij een uitzondering. Omdat we het gingen hebben over klassieke muziek. Welcome to the Klankcafé, the #1 show about classical music in today's world. Rufus heeft veel meer met klassieke muziek dan dat de meesten denken. Requiem. En we wilden ook graag een paar tips. Wat zet je op als je jong bent en je houdt van klassieke muziek? En wat draaide hij zelf? We gaan het allemaal horen, maar eerst, hoe kwam hij eigenlijk in aanraking met klassieke muziek? I always had a kind of ear for classical music growing up as a young kid. We, of course, grew up in a Glenn Gould household, so he was always very popular. I then, got into opera, and of course, whether it's Callas or Joan Sutherland or Jesse Norman, I know all the great singers. Yeah. My mother played a lot of Bach and Chopin and stuff. It was always in the background, but it wasn't necessarily our major kind of meat and potatoes. In huizen Wainwright werd natuurlijk genoeg klassieke muziek gedraaid, maar natuurlijk niet elke dag. Maar als het dan opstond was het bijvoorbeeld pianist Glenn Gould. Of er werd opera gedraaid, vertolkt door Maria Callas, Joan Sutherland of Jesse Norman. Maar vooral had Rufus wat met het Requiem. Het Requiem van Verdi. One day I discovered Verdi's Requiem when I was about 13. Requiem. That one, the first one. Okay. After listening to that piece all the way through, it was like a death mass for my childhood or something, and I became a huge opera fan. Meteen werd Rufus gegrepen door het Requiem van Verdi. Hij dacht, het is een soort van afsluiting van mijn kindertijd. En er is meer, ik wil meer horen van klassieke muziek. En ik vroeg ook aan hem, welke stukken zijn nou heel erg mooi en toegankelijk om te leren kennen als een introductie voor klassieke muziek? Especially for adolescent people, there's a lot of stuff. I mean, whether Wagner, the Ride of the Valkyries, or the Ride of Spring by Stravinsky, or a big one that's really easy to get into is Carmina Burana by Karl Orff. In klassieke muziek heb je stukken die groots en toegankelijk zijn, zoals Wagner, Stravinsky en Orff. Het zijn allemaal stukken die je kunnen raken. There's a lot of pieces that kind of touch. Maar wat draaide Rufus nu hierna, los van dit? I then, kind of got more into Sibelius. For opera too, I think Salome is a great opera to start with as well, because it's one act. Okay. That's it. Yeah. But it's beautiful. Yes. Okay. Hij luisterde dus naar Sibelius en naar Strauss, de opera Salome, wat 1 acte heeft en dus sneller klaar is dan je denkt. Maar Rufus heeft zelf ook wat met opera, want hij heeft namelijk 1 opera al geschreven. Prima Donna, en is nu bezig met een nieuwe, Hadrian. Hadrian was a pretty much, openly gay emperor, which to actually be in love with a man was not really accepted back then. Het vertelt het verhaal over een Romeinse keizer die openlijk homo is, maar niet echt een relatie kan hebben met een man. His boyfriend died in a very dramatic way, drowned in the Nile, and then Hadrian made him an Egyptian god, so it's, Zijn vriend verdrinkt zich in de Nijl en hij maakt een god van hem. It's being premiered in 2018 in Toronto at the Canadian Opera Company. In 2018 gaat Hadrian in première in Toronto. We zijn benieuwd, maar we zijn ook benieuwd hoe gaat nou precies dat proces in zijn werk? Hoe schrijf je een opera? Rufus? Notes, melodies, lyrics, words, drama. I think you just have to put your head down and just sort of follow it blindly. But it's really just about the hours you put in. Als je een opera schrijft moet je je gewoon heel erg concentreren. Dat kost tijd, want je hebt melodieën, noten, tekst, drama. And also I think some sort of spiritual acceptance that, you have to bring these characters to life. That is your duty to invoke these spirits that are haunting you. Met alle facetten moet je rekening houden. Vooral dat je de karakters tot leven wekt. En de karakters die je dan tot leven wekt, die kunnen je dan een beetje gaan achtervolgen. Mijn laatste vraag aan Rufus was of klassiek echt de toekomst wordt voor hem. Wat zijn de plannen? I mean, I'd like to just keep on deepening the field in opera. Graag wil hij opera blijven verkennen. En ook wil hij graag zijn stem behouden. I wouldn't mind keeping my voice intact and working on that, because I sing all the time, and you get to a certain age, you have to actually think about it. Maar omdat hij al wat ouder wordt, zoals hij zelf zegt, vergt het gewoon soms wat meer oefening dan vroeger. En er is nog wat. And I also wouldn't mind, working on my stomach. Like every man at 40. Ja, ook niet onbelangrijk, want elke man die tegen de 40 aanloopt, die krijgt natuurlijk een beetje last van zijn buikje. Ja, dat moet er natuurlijk af.